Wist je dat er in Purmerend 36.000 woningen staan en er wonen een kleine 80.000 mensen in Purmerend? En wist je dat van die 36.000 woningen er maar 30 rijksmonumenten zijn en maar 126 gemeentelijke monumenten? En daar mag ik je er vandaag eentje van laten zien. We lopen nu over de Herengracht en de naam zegt het eigenlijk al. Dit is een straat waar de heren, de beter gestelden, vroeger hun huis lieten bouwen. Mijn naam is Laura van HR Makelaars en wij voelen ons vereerd dat we dit unieke object aan de Herengracht nummer 20 mogen verkopen. Uniek, omdat het dus monumentaal is, met geweldige monumentale details. Maar ook uniek vanwege de fantastische ligging. Moet je eens kijken. En een fantastische ligging in het centrum. Met aan die kant leuke winkels, terrasjes, restaurantjes. Hierachter het busstation en aan de andere kant van de straat het treinstation. Centraler kun je echt niet wonen in Purmerend. Het is hoog tijd om binnen te gaan kijken. Het huis is altijd erg netjes onderhouden. En ja, het staat er bouwkundig ook gewoon echt heel netjes bij. Moet je kijken, wat een ruimte. En moet je kijken, wat een uitzicht. Zoals ik al zei, busstation en het treinstation zijn echt vlakbij, dus je hebt eigenlijk geen auto nodig. Maar wil je toch je auto houden? Hier is een dubbele garage, dus je zou zelfs twee auto's overdekt op eigen terrein kunnen parkeren. En het huis zelf is ook echt heel ruim van afmeting. Met ruim 150 vierkante meter woonoppervlak en 5 slaapkamers kom je nooit ruimte tekort. Zo, dan ga ik nu even lekker shoppen. Heb jij een monumentje? Dan laat ik je graag Herengracht nummer 20 in Purmerend bij een bezichtiging zien.